Het zit de man van Sint-Anne dit seizoen net mooi. Na het 10 wedstrijden spelen staan ze onderaan met 0 punten. En juist die blikken dat ze dit seizoen net alleen nog pech hebben op het veld, maar zelfs der boeten. Om 2 uur met de Bilkers speel je in Greenst in GVAV Rapiditas. Maar pas om 20 voor 2 komt de spelersbus aan. Wat ben je hem laat? Ja, ongeluk met de bus. De bus weer hier in Oorrieden gehad. Bij Massen, bij de rotonde. Ja, en die man moet daar... Die moet de formulier invullen, de bus moet graag doorrijden. Maar ja, de formulier moest niet invullen worden, dus daarom ben ik wat later. Dit is net een goed begin. Het is net een goed begin, nee, maar we doen ons best. De tarrieding is dus net echt ideaal te nemen. Gelukkig voor Sint-Anne wordt de wedstrijd een yellow uitsteld. Tijd genoeg voor coach Van Koten om zijn spelers op te peppen. Lekker knap hoor, jongens. Het valt niet met dat je week in week uit verliezen. Dus ja, dan moet je toch proberen de neus wat dezelfde kant op te houden en tot de moed er wat in te houden. En ja, we weten dat we een heel moeilijk seizoen krijgen zouden, maar ja, dit is het slechtst denkbare scenario. Maar ja, we zien het als een soort leerjaar en we hopen natuurlijk zo snel mogelijk wel eens een paar punten te pakken. Want die 0 dat is wel heel erg vervelend hoor. Maar Tjinstander Rapiditas, die het verleden week pas voor het eerst punten litten had, is net van doel dat werd het waans in de noemer lijst. Boven dat was de jeder ontmoeting met Sint-Anne en woont terug de Grenzers. Dus bleven de Bilkers in deze zwieren tijden optimistisch. Ja, zeker. De sfeer daar markeert het niet aan. De trainingsopkomst is geweldig. Maar ja, we zitten net wat zoist in een hoek waar de klappen vallen. Veel blessures, ja, moeilijk op te vangen. We hebben niet een hele brede selectie. Jonge jongens allemaal. Het is ook allemaal wennen voor die jongens. Maar ja, we houden de moed er nog in. En laten we deze keer maar 3 punten metnemen naar Sint-Anne. En die illusie wordt gauw aanmaken. De eerste 20 minuten slag het Sint-Anne nog de 0 te houden. Maar dan zet Rapiditas aan en wordt het niveauverschil duidelijk. De Grenzers binnen vlug in de onval en krijgen in de 20ste minuut een vrije trap. Het is typerend misschien wel voor het seizoen van Sint-Anne. De bal wordt intikken door een eigen speler. Maar het zal al een keer nog volle slimmer worden. Rapiditas zorgt dat de Bilkers kleer binnen voor de slagbank. Coach Koos van Koten, Matasjen, hoe het zijn team op alle fronten opgelost wordt. Na 45 minuten stiet het 4-0 voor GVAV Rapiditas. En het is wel duidelijk. Sint-Anne krijgt voor de 11e keer een 0 aan de broek. Het enthousiasme dat er aan het begin van de wedstrijd nog wel weer is nergens meer te bekennen. Zit het er nog in? Nou, het staat dus duidelijk hè, 4-0. Dus, Is dat nog dat stukje ervaring wat je hem dan missen? ja, nou ja, goed, dit is gewoon een hartstikke goede tegenstander. En, ja, het niveauverschil is gewoon nu ook wel duidelijk. We komen totaal niet aan eigen voetbal toe. En ja, tegenstanders zitten heel kort op voetbal, 1 op 1 op het hele veld. En ja, dan binnen een individuele verschil ben ik gewoon te groot. Dus ja, het is natuurlijk heel zuur, 4-0 ruststand. Zo zien dat we de tweede helft er nog het beste van maken. Sint-Anne had dit seizoen 6 goals maken en 36 krijgen. Die verhouding zal er na deze wedstrijd net beter op worden. Sint-Anne komt amper een onval ta, wils de onvallers van Rapiditas makkelijk terug de Bilkerverdediging hinnen combineren. De frustratie neemt ta. En Stefan Panning van Sint-Anne is het zat. Hij squat een trobrutse speler naar de groen. En ja, dan mat je er al, maar reed. Het wordt uiteindelijk 0-0, maar het hier nog wel volle meer wezen kind als Rapiditas in de tweede helft alle kansen benut hier. Hoe dan ik, één ding is wis, het wordt een zwier seizoen voor Sint-Anne. Ja, het zit nog een beetje in. Dus als je denkt dat ik een goede wedstrijd spelen, dat het zelfvertrouwen er is, en dan een hele oorluitslagen mee krijgen. Je moet nog flink aan de bak om degradatie voor te komen. Ja, dat is weer, maar het kan nog steeds. We hebben nog een halve wedstrijd een punt te krijgen, dus ja, alle vertrouwen in. Oké, jongens bedankt.